we zijn aan het werk. Dit is voor ons werk, hè? Ja, dat weet ik, maar hij alleen maar steeds goed te pakken gaat, Jan. Nee, je zit de eerste. Kijk, dat vind ik niet goed. Je zit de eerste die we te pakken hebben. Dat vind ik niet goed. Ja, ik ben Bas. Ja, dat weet ik, dat zag ik toch nog niet. Ik ben Leon. Leon. Leon van Boteplien, zag ze vroeger al. Nog een van? Boiteplien Van Boteplien ja, en Brunezeng. en Brunezeng. Vroeger had je allemaal bijnamen. Ja, wat heel leuk is dat de Lu zelf niet meer weet waar die bijnamen vanaf kwamen. Brunezeng, waar kwam dat vanaf? Brune, dat was Bijs. Bijs. B-E, lange I-E-S. Oké. En die woon je vroeger 2 in de Weert en was geen familie. Iedereen naar Maar wat is Bijs? Bijs, een achternaam. Oh, zo. Oké. Ja. En van Pelien? Boteplien was Simons. Oké. Ja, dan weten we de achternamen, maar niet waarom ze die bijnamen gekregen hebben. Nee, en toen was ik er niet, dus ik weet jou niet. Nou, Brunezeng, die loog altijd in de zon, niks te doen of zo. Daarom noemen ze die Brune. Daar heb ik die heb ik overgenomen wat hij gedaan heeft. Daar werd je altijd keihard op Brunezeng. En wat was dat dan, wat je overgenomen hebt? Dat werk van hem niet, maar wel wie dat je werken weet. Je zegt dat ik, maar dat ook nooit de mensen. Oké. Hey, en wat doet je hier? Ik heb hier nog geschoefeld en grotzooi bij gedaan. Dan kunnen ze graag zijn als ze willen. En als ze het niet doen, dan moeten ze het zelf weten. Maar ik heb nooit zoiets gedaan. Want we woont hier? Mijn dochter. Dochter. Oké, en waar is die nou? Zou je niet weten, om 10 uur is hij weggegaan en ik heb ze niet teruggezien dus. En dan helpt pap dat nog een beetje bij je? Maar die werkt bij John, die zo'n keer misschien diverse niet weer toch. Oké. Weet dat niet wat dat is. Maar wat heb je aan dit prachtige pand gedaan? Alles, van onder tot boven. Ik leeg niet hoor. Ik ben een eerlijke mens. Maar dan, Metselen, opperen, alles heb ik zelf gedaan. dat heb je potverdikkie netjes gedaan. Dan moet je eens bij nooit kijken, dat is eigenlijk gewoon denk. En mijn groot denk, 28 meter voor vond. Met hoeveel wonen ze je dan? Met de weer. Oké. Hebben die zoveel plaats nodig? Nee, maar als je aankomt rijden, lijkt het op. Je zult gewoon nee, je zult Dat denk ik. Dat denk je, zie je allemaal. En met elektrisch zit je ook handig? Nee, de hele zelf is toch handig. Oh. De werk bij zo'n ding, maar dat is dan. Ik kan de elektrisch allemaal goed, dat heeft het nog gedaan zelf. En ik heb het opperen en metselen gedaan. Even voor de mensen die het niet weten, wat is opperen? Steen bedragen, spies maken, dat is opperen. Maar dan ziet je nog. Ja, maar ik ben 73, dus dat nog mee. Super vet. Nou, ik heb 6 weken geleden een ook gekregen. Maar na 2 weken kost ik weer alles. Echt hoor. Ik heb in Bijls heb ik nou een huurling gemaakt. Voor even de 2 mensen die hier beneden woont. En heb ik afgelopen zaterdag klaargemaakt dat ze pannen en alles erop kunnen doen. Ik stond niet stil. Je ziet eigenlijk een soort van aannemer in het klein. Altijd ja. Je hebt altijd in de bouw gezeten. Altijd ja. Ik heb 20 jaar gevee gehad en ik heb even 20 jaar in de bouw gewerkt. Ik dacht al, wat prot helemaal makkelijk. Maar de kastelein geweest ook nog eens. En een goede voetballer ook geweest. 23 jaar in de eerste voetbal tegen Nederland. Dat doe ik trouwens ook goed nog dit jaar weer. Nu ik een goal aan mijn tegen. Ja. Oh, dus je gaat nog altijd nog wat ergens kijken? Ik ga naar de eerste kijken. Ja? Ik ben 65 jaar bij de voetbalclub, dus ik mag graag komen kijken door. Dan huur ze bij het meubilair onderhand. Oud meubilair. Ja, oud meubilair. Hey, en wie was dat vroeger al vrij snel duidelijk dat je de bouw in zoiets gewoon? Ik was 15 jaar en toen kwam ik in de eerste. En doordat ik in de eerste kwam, bij ons had ik niks te maken. Ik kreeg geen geldje. Dan heb ik 4 wedstrijden gevoetbald. En toen moest ik bij de trainer komen. Ik was een veerverpester. Ik zeg, ja, maar dat kan toch niet? Jawel. En toen moest ik zeggen dat ik geen geldje had. En toen regelde ze dat ik dan geld kreeg van, of dat ik een paar consumpties kreeg van hem en van het bestuur. Maar waarom word je dan een sfeerbederver als je geen geld hebt?
Dat wisten ze niet. Oh, en geen koester nooit naar weggeven of zo? Drinken wel, maar weggeven nog niet de ene. Ja, dat is eigenlijk voor. Oké. En, wie is het goed eindelijk in de bouw terechtgekomen dan? Zo ben ik in de boot terechtgekomen. Omdat er geld op de geld verdiend moest worden? Ja, natuurlijk. Ah, oké. En ik was 15 jaar en ik heb altijd geld gehad. Dat is ook wel eigenaardig, maar dat is wel zo. Word je met veel toes? Björn Soes gewoon met 9. Met 9. En ik was de jongste. En er leven er nog 8. En wat betekent dat als ze de jongste is? Wordt ze dan verwend? Totaal. Ja? Totaal, joh. Totaal. Dat was zo, ja. Geef er eens een voorbeeld van. Ja, als mam die kookte dan altijd, en als dan is nee, dan had ik maar wat voor sleon. En dan lepen ze weer. Hè. Maar die dus, doet ik zelf ook niet, dus ja. Kost wel goed koken, die vrouw. Mam. Maar was het gezellig toes? Heel gezellig. Ja? Echt. Zo was het vroeger, maar dat is er vandaag niet meer. Hey, mijn zoon, die Verzo, die Wiert, hoor. Die Ja? eetzaak toen aan de brug, Ja? die grote eetzaak. Dat is mijn zoon. Oh. En die dochter die werkt ook. En nu zit je in Turkije. Weer een week, omdat die jonge vakantie hebben begint in mei. Ja, dat is toch te gek verhuurd. Ja, zo doen die dat. Die doen dat goed, ja. Dan, ik denk van ongeveer 25 man. En ze wordt alle overnieuw verkocht. Onvoorstelbaar. Dat is niet dat kijk je normaal open uit en gaat je in een 40 of 50 man en hij het buurlijk druk. Maar dat heet het Enso druk en dan nog de helft. Dat zie je veranderen, hè? Ja, bij hem niet. Want ik geef nergens niks om. Maar wordt vroeger beter? Beter weet niet, maar je wist het beter omdat je niks. Je kost nergens op af. Bij de voetbalclub komen ook 700, 800 man kijken. Toen nog niet. Nu komen er misschien nog 150 kijken. Dat is gewoon. Goed dat ze nog ook goed voetballen. Ja, maar dat is gewoon zo. 150 vind ik ook nog veel. Oh, derde klas toch niet? Oh, derde klas? Oh ja, oké. Ja. Maar ik heb familie meer in het Ursno? De zoon van, toevallig de zoon van de John. Die staat nu op nominatie voor het eerste. Oh, Maar dat is nog 15 jaar. Of, dat is nog net 16 jaar geworden. dus dat doe je dan misschien net als opa. Oh, hij is 16 inmiddels. Ja, maar dat is heel mager manneke. Kijk door likje. Is de, Oh, wat had je gedaan? dat is in Turkije op dingen ene dag en dat is met duiken of wat ergens opgevallen. Ach. Maar die kan goed voetballen. Die komt je ook binnenkort in de eerste. Ja. Met Nee. opa had je nooit meer in. Want ik was 15. Ja, Wat zal een dat nog dik te huren krijgen? dat heeft er al 1000 keer gehuurd. Want ik geef dat niet bij. Ja. Ja, Ja, zo is dat helemaal. ja, ja. Maar misschien wordt er nog wel beter dan opa. Dat kan goed, dat zeg ik niet. Welke positie speelde je altijd? Met. Met? En in de laatste 10 jaar laatste man. Maar dat had ik nu nog kunnen als ik geen no heupen en no knieën en zo wat dan. Ja, dat kan het goed, maar dat is wel zo. Laatste man. Met Die 73. Die worden allemaal, ja nee. Die worden allemaal veel sneller als mij, maar er wordt geen ene die me wegliep. Ik was hier bij de bal eerst keer. Inzicht. Dat is gewoon zo. Ziet je iemand die zich neven de lijn ook laat huren? Ik wel. Ja? Maar ik kon ook gek half week weg. Oh, Ja, dat ik niet aan kan zien. Behalve dit jaar zijn ze wel goed aan het voetballen. oké. En dan blijf ook een aardige wedstrijd wel. Maar blijven echte fans niet tot het bittere einde? Dadelijk zei dat ik geen bittere... Je ziet mij nu aan het kallen, maar... Nee. Kijk, af en toe moet ik ook een beetje advocaat van een duivel spelen. Hè? Ja. En nee, maar waarom vraag ik dat? Omdat ik zie ook in grote stadions, zie ik dan mensen die gewoon ruim van tevoren voor het einde, omdat hun clubje achter stiert, dan gaan ze naar huis toe. Omdat ze op die bij de wagen willen zien, dat ze van de parkeerplaats Dat af kan, ja. willen. Maar dan denk ik bij mezelf, als ze heel veel geld betaalt voor zo'n keertje en dan ben je een echte fan van die clubje, dan blijven ze toch zitten tot het eind. Nou wel.
Maar vorig jaar bleef ik maar een half wedstrijd kijken. Dan koest je het gewoon echt niet meer aan. Nee, dat is gewoon zo. En dat is net of die mannen allemaal tot smerig 5-6 uur op stap gaan. Dus ik weet niet wat precies dat is, maar zo'n gevoel heb ik erover. En die ooien hebben er allemaal meer moeite mee. Die geven toch echt nergens niks. Maar nou. Het rijdt me nog niet in heel ding om. Is dat net zo fijn geschoefeld? Nou, maar ze weten dus nog niet of ze... Ze weten dus nog niet of ze graag gaan zeggen. Dat moeten ze zelf weten. Oké. Maar je hebt nou voorlopig voor de laatste keer geschoefeld. Ik heb ze heel veel geld gegeven. Ik heb alles gemetseld. Ik heb geen dubbele gekost. Alle zwerfwerkers. Wie Tummerman of die stoep en zo. Alles heb ik betaald. Maar dat kreeg je schon ook weer allemaal. En dan doe ik vol de weg, maar ja, daar kan ik niks tegen doen. We doen nog niks. Nee? Oh. Nee, dit heb ik gehad.